Kimi nog gymachil. O, weg. Han mag rie leem. En kun me jullie een dokter, Archie? Rachid. Han mag rie leem le gul. Skrif teksten gane. Hanne meadal. Stimme graag. Ga falangri fieg. Ga korisch en oor. Ga halingri. Wat haling? Nach kunjishingen nog. Het coole goopstochen. Lik vis. Hartje. Pog. Chalaf krie. Emoji het in mij vooral. Pog. Gur me hieke, Archie. Gleva, lieve Dasha. Anne, han tau mag in posig. Nach kurfis, gunne winnistar. Werk, heb je niet hier mee host? Ach, Archie, ma hou aan een gul, han tau mag het posig. Wil ik in werk? Gaan raast. Vind me schoch het kast. Foon ik met het janning nog een tekst te schrijven. Kerst, ik uur foon, gunne winnistar. Hallo, dit is Germaan. Hallo, wie niet dat? Archie, doe hound. Anne akke met de leunen. Werk huis toch een. Anne toch een. Toch leunen. En kun me foon het as, gun winnistar? Ga eens!